een campagne tegen het aan auto's laten likken door elanden in Canada. Een ijsstorm teistert Rusland. En 15 jaar geleden zag het weer in Nederland er heel anders uit. Welkom bij de top 3 meest spraakmakend weer van deze week. Er is sinds deze week een opmerkelijke campagne gaande in Canada. Laat elanden niet aan je auto likken. Het klinkt misschien niet echt als een groot probleem, maar dat is het wel degelijk. Elanden zijn namelijk groot en zwaar en een botsing kan zowel voor het dier als de autobestuurder dodelijk zijn. De elanden zijn erachter gekomen dat het strooizout tegen de sneeuw op de auto's blijft zitten en dat die hetzelfde smaken als de zouttabletten die her en der in het park zijn geplaatst. Een heftige ijsstorm teisterde vorige weekend delen van Rusland. In de havenstad Vladivostok vielen niet alleen bomen, maar ook elektriciteitskabels beladen met ijs naar beneden. In de hele regio is de noodtoestand uitgeroepen. Reddingsdiensten en het leger worstelen om de gevolgen op te vangen. Minstens 150.000 huizen zaten zonder elektriciteit. Het staat iedereen nog helder voor de geest. De extreme sneeuw op 25 november 2005 in Nederland. Er zijn dat weekend duizenden bomen gesneuveld onder het gewicht van de sneeuw. Her en der kun je de gevolgen van die dag nog steeds in de natuur zien. En dat waren ze weer, de top 3 meest spraakmakende weerfenomenen van deze week. Maar volgende week zijn we er weer. Doeg!